Ek Petra is onder de indruk van Alma Tadema. Gek genoeg door het witte ongoed. Omdat het een verhaal vertelt wat ik heel spannend vind. Omdat je het ook niet zoveel meer ziet. Ongoed aan de lijnen. Tenminste, in het straatbeeld is het niet meer gewoon. En dat triggert iets. Het ongewone in een vrij rauwe situatie daar. Dus had ze haar verder verdiepen in de schilder. Hij schilderde vooral die Romeinse, wat waren het, tafereeltjes van dames in mooie rokken en vrij romantisch. En deze is vrij rauw en ook wat armer oogt het voor mij. Terwijl als ik zijn geschiedenis doorpluis, is het uiteindelijk is hij in ieder geval gestorven als een vrij rijke, welgestelde man. Dus ik dacht, ja, dat moet iets betekenen. Dat kan niet anders. Maar in ieder geval een kant van hem die hij misschien op die manier wilde laten zien. Of juist helemaal niet. Dat hij toch naar buiten is gekomen. Dus, Petra is kwartling memburn en werkt daarnaast als theatermakker in Grace. Ze wil haar graag verder ontwikkelen als fotograaf. En dat is echt de discipline waarin ze mij docht ommuzen. Petra neemt Miranda mee naar het plak dat ze haar carrière als theatermakker begon en nog altijd vaak en graag komt. Is zo theater en nou fotografie, is dat ik echt nedig? ja. Waarom? Omdat het mijn uitlaat... Dat klinkt ook een beetje... Ja, vind ik heel moeilijk om te zeggen. Ik kan me niet voorstellen dat ik het niet zou doen. En de vorm merkt de laatste tijd minder uit. Als het maar iets is wat een appel doet op mijn fantasie eigenlijk. Zoals nou het laatst, hoe zie je niet wezen? Over 10 jaar ben ik, weet niet, fotograaf. Ben wel iets nog steeds met beeld en fotografie. Maar kan ook film zijn. En daarnaast ben ik schrijver. En Kirstien Holle nog leegmaakt zie ik nou smem bist. Hij dan net dat je dan ik nog altijd denken van... Wat is nou de koest? Ze sliept. Ja. Oh, hij is een heerlijk mens in elk geval. Ja.